Voor één speler in het bijzonder is het een speciale wedstrijd. Henrico Drost zit onder contract bij Heerenveen, maar wordt uitgeleend aan de Graafschap. En hij speelt tussen zijn oude ploeggenoten. En dan zorgt dat Heerenveen sterk onder de wedstrijd begint. Dit is Luciano Narsing, maar de vastzet. En daar zit Donovan Deekman. En die maakt er 1-0 van. 12 weken geleden wie er al succesvol in ADO Den Haag, maar het eerste en nu dus trefzeker bij de beloften. Maar lang kunnen de Veensers er net van genietje. Hier let Kenny Steppen een vrije trap van Overgoor los. Uiteindelijk komt er voor de voeten van Funga Wing en die shit de 1-1 binnen. En even later gaat diezelfde Steppen weer in de fout. De bal gaat naar El Hasnoui en de bal gaat onder Steppen terug. Hij had volslijn Oedeline West. De protesten van Heerenveen haal je neer uit. Het wordt 2-1 voor de Graafschap en Steppen baalt. Ja, inderdaad, het is niet zo'n supergoed gevoel voor een doelman. Dan kom je 1-0 voor en dan sta je toch voor de rust nog 2-1 achter. Maar Heerenveen, dat verder wel een goede eerste helft speelt, docht voor het skoft nog wat waarom. Dit is Donovan Deekman. Houtkoop mist de bal dan, maar waar het warpeel zit Luciano Narsing. En die kopt dan de 2-2 binnen. We hebben de eerste helft denk ik heel aardig gevoetbald met elkaar. En een paar heel aardige mogelijkheden gecreëerd, mooie goals gemaakt. Alleen je geeft gewoon 2 goals weg. En dat docht zijn ploeg in de tweede helft weer. Dit is Asaidi, een pleeg voor de defensie van Heerenveen. Sebens maakt de mooie actie en die krijgt de bal bij El Hasnoui. En die maakt er 3-2 van. En even later maakt dezelfde speler de hattrick voor Slijn. Want uit de vrije trap kopt El Hasnoui zijn tweede goal binnen. 4-2 en Heerenveen speelt een kansloze tweede helft. Het wordt uiteindelijk nog wel 4-3. Narsing stuit nog op de keeper, maar de rebound is voor Pedro Beda. Maar verder komt Sportclub Heerenveen net. En dus kan er maar bij één Heerenveen-speler de handen omheen. En dat is Henrico Drost, die het voor de Graafschap speelt. Heb je die jongens al even de gek aangestoken? Nee, die waren een beetje chagrijnig volgens mij. Dus dan moet je ze niet storen in een emotie. Hè? Maar ja, ik spreek ze misschien zo meteen nog wel even. Dus het is leuk altijd na zo'n wedstrijd. Feest dus bij de Graafschap en de spelers van Heerenveen roepen teleurgesteld aan.